Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Drakenherders. Dit spelletje wordt uitgebracht door 99 Games, kan je spelen van 2 tot 4 personen en duurt ongeveer een 20-tal minuten. Het is de bedoeling om als drakenherder zoveel mogelijk verschillende draken naar jouw wei te krijgen en de verschillende beloningen te vergaren. Eerst en vooral moeten we het spelletje klaarzetten. Deze 6 schatten die gaan voor het eerste spel eruit. Daar kom ik wel zo dadelijk op terug. Dan zoeken we de 11 tegenlichtdraken. Dit zijn de draken met een waarde 6 hier afgebeeld en 6 daar afgebeeld. Dus deze leggen we even apart ook. Dan worden de startkaarten gezocht. Deze startkaarten kan je gemakkelijk herkennen aan het lintje onderaan. We schudden deze kaarten en een eerste speler wordt gekozen. De eerste speler die krijgt geen startkaart. De speler die links daarop volgt krijgt er eentje. Dan die daar links op volgt 2 en de laatste speler die krijgt dan 3 startkaarten. De verschillende amuletdelen die worden eerst zo gelegd, dus met de waarde naar beneden. En daarvan worden er een aantal uit het spel gehaald in functie van het aantal spelers. Als je met 2 speelt, dan worden er 16 uit het spel genomen, bij 3 12 en bij 4 worden er 8 delen uit het spel genomen. Dus laten we veronderstellen dat deze delen gewoonweg uit het spel gaan. Met de andere amuletdelen worden stapels gemaakt in oplopende volgorde. Dus hier de kleinste en hier de grootste, of omgekeerd. Dat is hoe dat je het zelf wil. De kaarten die overschieten, die vormen het magisch boek. Langs de ene kant heb je een stapel kaarten met een getal op, in dit geval de bovenste 5. En aan de andere kant heb je een stapel kaarten waarop een draak staat afgebeeld. Ter voorbereiding wordt de bovenste kaart van beide stapels getrokken en dit vormt nu het aanbod. Het andere spelmateriaal leggen we dichtbij, dus hier de gouden eieren met de waarde 4 naar boven, de andere kant is 16. Dan hebben we hier de rode en de blauwe paras, ook weer met de waarden naar beneden. De blauwe kristallen en hier de schilden van diversiteit. In een tweespelerspel gaat het schild van waarde 16 er wel uit. Ik ga dit er nu wel nog even in laten, want we spelen het spel met meer dan 2 spelers. En dan is het tijd om het spelletje te beginnen. Laten we veronderstellen dat ik de eerste speler ben, dus ik heb geen startkaarten. Wat mag ik dan doen? Ik mag 1 voor 1, 2 of 3 kaarten nemen. Ik ga bijvoorbeeld kiezen voor deze draak. En het aanbod wordt direct aangevuld. Dan kies ik bijvoorbeeld voor deze draak. Dus nu heb ik al 2 kaarten genomen. Ziezo. En ik ga nog deze kaart nemen en dan kijken wat er eventueel kan gebeuren. Ziezo, ik heb nu mijn 3 kaarten getrokken. Op de voorzijde van de kaart zie ik ook wat er zich op de achterzijde bevindt. Dus hier zie ik de verschillende draken. Dus op deze achterzijde is de witte draak en op deze achterzijde is de groene draak. Achter deze zijde is de waarde 5, als ook de beloning die erbij staat. De tweede stap bij onze beurt, dat is het magisch boek wijzigen. Met andere woorden, ik mag een van deze 2 of beide veranderen. Ik weet dat er op deze achterzijde een witte draak is, dus ik ga het toverboek op die manier wijzigen. Dit betekent dat als ik 1 witte draak kan afleggen, dat ik ook de bijhorende beloning krijg. En dat kan ik met deze hand doen. Dus in mijn gebied, ik ga deze kaarten even naar boven plaatsen, in mijn gebied leg ik deze ene draak af. Ik krijg dan een amuletdeel van de laagste waarde. Hoe weet ik dat het van de laagste waarde is? Als het van de hoogste waarde zou zijn, dan zou er een kroontje bij staan. Met andere woorden, deze. En ik krijg daarvoor een kristal. Ziezo. Tijdens mijn beurt mogen de andere spelers in wijzerzin ook nog hetzelfde doen. Dus als de speler links van mij ook 1 witte draak heeft, mag die ook neerleggen en krijgt hij ook de beloning die daarbij hoort. Wanneer dit gebeurd is, is het de beurt aan de volgende speler die opnieuw kaarten mag trekken, het magisch boek mag wijzigen, draken neerleggen, beloningen nemen en dan mogen de andere spelers eventueel ook nog
het magisch boek volgen en de beloningen daarbij nemen. Ziezo, we zijn nu even verder in het spel. Het is opnieuw mijn beurt. Ik heb ondertussen deze tegenlichtdraak kunnen krijgen door middel van een beloning. Deze dient eigenlijk als een joker, maar ik kan die bijvoorbeeld ook gebruiken om 2 amuletdelen te bemachtigen. Dus het is mijn beurt. Wat ga ik doen? Ik ga deze kaart nemen. Deze wordt opnieuw aangevuld en het is opnieuw een groene. Deze wordt opnieuw aangevuld en nu is het een blauwe. Ik mag dit kristalletje gebruiken, dus ik leg dit weg, om toch nog een van die kaarten te nemen. En ziezo. Ik ga nu 5 groene draken spelen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 groene draken. En dan krijg ik het amuletdeel met de hoogste waarde. Dus mijn 5 groene draken, die neem ik alvast in de hand en die vormen dan een stapel hier op de wei. Wat is nu het gevolg? Wel, als ik deze hier neerleg, dan mag ik geen witte draken meer spelen. Met andere woorden, ik mag slechts de stapels blijven aanvullen aan de uiterste einden. Het spreekt voor zich als ik dan nog een blauwe draak ga neerleggen, dat de 2 middenste stapels niet meer mogen aangevuld worden. Ik mag ook er bijvoorbeeld voor kiezen om deze blauwe draken hier te leggen. Ik zal dan natuurlijk plaats moeten maken en dan mag ik geen witte of geen groene draken meer spelen. Ik krijg nu het amuletdeel met de hoogste waarde en mijn amuletdeel is nu volledig. Ik mag nu een parel kiezen en uiteraard gaan we voor de rode, want de rode zijn nu eenmaal meer waard. En ziezo, mijn amulet is volledig. Slaagt de speler erin om als eerste de 4 verschillende drakenkleuren te spelen, dan krijgt hij de amulet met de hoogste waarde, de daaropvolgende speler met de daaropvolgende waarde en de laatste speler met deze waarde. Het spel stopt wanneer alle spelers gezamenlijk een aantal amuletten hebben gemaakt, dus volledige amuletten. Bij 2 spelers moeten er 7 gemaakt zijn, bij 3 spelers 8 en bij 4 spelers moeten er 9 amuletten gemaakt zijn. Wanneer dat gebeurt, gaan we over naar de puntentelling. Wanneer het tijd is om de punten te tellen, worden alle amuletdelen en ook alle parels omgedraaid. Dus ook dit deel van de amulet die niet volledig is. Ziezo. En ook de gouden eieren en de schilden van diversiteit. Ben je de speler die het meeste gouden eieren heeft, dan mag je 1 gouden ei omdraaien en wordt dit ei zelfs 16 punten waard. Bij een gelijke stand mogen de 2 spelers dan 1 gouden ei omdraaien. Dan worden de punten bij elkaar opgeteld en de speler die het meeste punten heeft, die wint het spel. Bij een gelijkstand worden de draken geteld die gespeeld zijn door de verschillende spelers. Degene die de meeste draken heeft gespeeld, die wint het spel. En als dat opnieuw gelijkstand is, dan wordt de overwinning gedeeld. Als je al gewend bent om met het spel te spelen, dan kan je gebruik maken van deze schatkisten. Hier wordt er eentje van getrokken en deze hebben alle een verschillende vaardigheid of een eigenschap en je kan die activeren als je 1 blauw kristalletje opgeeft. Je moet het dan natuurlijk eerst verzameld hebben voordat je dat kan gebruiken. Bij de bijlage van het spelletje kan je zeer gemakkelijk alle verschillende eigenschappen zien van de verschillende schatkisten. Ziezo, dit was onze speluitleg van het spelletje Drakenherders. Als je deze soort video's graag bekijkt, vergeet dan niet om te abonneren of om deze video een like te geven. Bedankt om te kijken.